Wij organiseren dit hier voor de 4e keer, de Mutrun. Het is eigenlijk begonnen als eigenlijk een geintje. Het wordt ooit in het dorp en het is nooit gegroeid tot een evenement met 400 deelnemers, maximaal mooi dag. Dat heb ik echt als maximum houden. En het is de bedoeling dat ze of 6 of 12 kilometer rennen. En daar onderwijs krijgen ze de wereld aan obstakels voorbij, komen ze in. En daar moeten ze oerhinnen, ondertrouw of nou ja. En ze worden smarig, vandaar de Mutrun. Dat is vrijwillig mooi? Ja, nu nog wel. Waarom best je hier? Vanwege een run die we sowieso zouden doen en achteraf ook voor mijn vrijgezellenfeest met mijn maat hier, dus zodoende. Vandaar is een mooie outfit. Jongen, beter. Dit zit zo strak en volgens mij slurp ik al het water, althans gaat in ieder geval heel snel langs mij heen, dus dat komt goed. Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Look out, here comes the Spider-Man. Hoe gaat die Spider-Man? Hij gaat goed. Ik moet even wachten op mijn teamgenoot, hè. Dus daar komen we eens aan. Mijn mooie Avengers, mede-Avengers, waar ik de strijd mee voer. Dus het komt goed. Hoi jongens! Oh nee, kom aan! Kom maar! Nou, dat is toch wel lekker, of net? Heerlijk, ja. En wat is je nou zo noffelijk om? De speelt nu voor de grote mensen, hè? Maar ik wil een beetje spieken gek wezen, of net? Ja, maar dat ben je weer. Hey! Hoe dan? Waar is dit van? Wij zijn van hier, maar vertel eens van even, hier. hoe gaat het? Ja, het gaat hartstikke goed. Het is wel lekker verfrissend. Ja, net niet zo zwier dat we dachten. Nee, Maar je klopt. hebt de Luthersbergen. Nou ja, bedankt. Zo krijg moesten daar bij die bult zijn. Dacht ik, liep mooi naar beneden, maar toen voelde ik lekker niet wetten. Dus toen mocht het al mis. Maar Ja. Maar waarom doe je mooi? Nou, ik vond het wel lachen eigenlijk. wij dachten, laten we te zijn in de alles. En ik hartstikke goed. Dachten we moeten dan maar 1 uur zijn conditie testen. Ja. Ja, Is het vol te houden? ja, dat wel. Ik net Auto al dat heen, het zo makkelijk zou wezen. Ja. Soms even een stukje rennen. Het is wel lekker dat je van die parcours, van die dingen ertussen hebt. Ik rust gewoon dan en een. Ja, precies. En nou was het thuis onder de douche, denk ik. Ja, Nou, dat ken je ik nog. Ja. En dan de tent in. Hoeveel je mij hem nog? We binnen hoe de held. Ze krijgt zo'n dat we de held binnen. Dus ik ben benieuwd We strijden nog even naar. Ja, nee, volhouden. Sterkte. Dankjewel. Ja,